Televidente lang Bontardi, como korpschef hoor ik die Korps Caribisch Nederland met de hobby orgulloso die te sinta die lanti die busang mike bij comunicação com prensa de hobby kortiku sitting algum coisa ku busame se sa of informar bini no mana kuer nós ta abrir nós transparant para nós por papel junto over die problemen nan kotinta junto nós singu te cultura problema nan pe isla aqui biru isla hobby safe. Wordt dat uw pregunta? Ja, ik wil vragen of de heer Rosales ook in het Nederlands. Oké. Wat ik net heb gezegd, ik ben gewoon trots om korpschef van de BES-eilanden te zijn. Ik wil dat de samenwerking met de pers gewoon open, transparant is. Als er problemen zijn, jullie kunnen altijd naar mij toe komen. Als er iets van mijn kant is, dan kan ik jullie ook bellen. Want samen moeten we zorgen voor een veilige Bonaire. Zijn er vragen van de pers? Die pregunta die parte prensa? Meneer Aymed van Live FM. Ja, graag aan de minister van Justitie. We hebben de minister hier, dus het is een goede kans om een paar vragen te stellen. Gaat u gang. Ik wil toch terug naar die rapport Bouwman. Waarom heeft u meneer Bouwman die rapport laten maken? Precies. Omdat de heer Bouwman als adviseur werkzaam is ten behoeve van de Nederlandse regering. Hij heeft natuurlijk de afgelopen jaren enorme ervaring opgedaan met het zijn van korpschef van de Nederlandse Nationale Politie. En voor ons was dat een hele goede reden om hem te vragen om het rapport te maken wat nodig is. Om de nieuwe korpschef in staat te stellen de opbouw van het Korps Caribisch Nederland verder vorm te geven en af te maken. Maar hij zit zelf nu in problemen met integriteit en dat soort dingen. Gaat u toch wel iets doen met de resultaten van die rapport? Ik heb de Tweede Kamer laten weten dat het rapport op een aantal terreinen belangrijke conclusies biedt. Die samen met de gedachten die we samen ook al hebben en die Jossie ook al heeft, een onderdeel kunnen zijn van de verdere ontwikkeling van het korps. Zijn er andere mensen van de pers die vragen willen stellen? U weet dat de heer minister, het wordt gezegd dat de criminaliteit gebeuren hier op het eiland steeds toeneemt. In welke fase gaat u de nieuwe korpschef en onze politiekorps bijsteunen om het terug te brengen? Maar dat is een vraag die u ook vooral aan Jossie Rosales zelf moet stellen. Want hij zal die uitvoering op zich nemen. Voor wat mij betreft, ik ben de korpsbeheerder. En dat betekent dat mijn taak is om ervoor te zorgen dat alles wat nodig is om de criminaliteit terug te dringen en de veiligheid van de mensen hier op Bonaire te garanderen, dat Jossie die altijd bij mij kan vragen. En ik ook alles aan zal doen wat ik kan doen. Om ervoor te zorgen dat op het gebied van opleidingen, op het gebied van de mensen, op het gebied van eventueel, als het nodig is, als men dat hier wil, ondersteuning vanuit de expertise vanuit Nederland. Dat zijn allemaal middelen waarmee we op een hele goede samenwerking dat kunnen doen. En laat ik ook niet vergeten de samenwerking met de politiekorpsen van de overige landen op de Antillen. Omdat ook daar volledige bereidheid is om samen te werken, om gezamenlijk de criminaliteit aan te pakken. En ik denk dat het ook gezien is na de afschuwelijke dood van politieagent Ferry Baks. Daar hebben de korpsen van de andere landen ook meteen de volgende dag al bijstand verleend. En ook bij de arrestatie van de verdachte is ook door de korpsen van de andere landen bijstand verleend. Dus ik denk dat het hele mooie voorbeelden zijn hoe we met elkaar in samenwerking, Nederland, Aruba, Sint Maarten, Curaçao en de BES-eilanden, hoe we dat samen met elkaar moeten doen. Maar ik kan in aanvulling op zijn vraag. Op dit moment is het een gevoel dat mensen denken dan dat de criminaliteit omhoog is gegaan. Bijzonder als ik de jaarcijfers ga presenteren, want ik weet ze, ik ken ze. We zitten gewoon heel goed op Bonaire, we zitten beneden de norm. Maar wat eigenlijk op Bonaire gebeurt is, als je bijvoorbeeld in 1 week 2 attraco's plaatsvindt, dan worden mensen paniekerig, dat snap ik. Elke attraco is te veel, maar als je gaat kijken naar vorig jaar en dit jaar, de cijfers zien gewoon goed. En ongeacht wij groeien met aantal mensen, normaal als je groeit, dan groeit ook criminaliteit erbij, maar toch hebben we dat onder controle met de beperking die wij hebben, maar met de samenwerking met de andere korpsen. Als u ziet de schietpartij van vorige keer, ik ben naar de radio geweest, informeerd dat we bepaalde mensen zoeken. Ik heb ook de arrestatieteam van de Curaçao laten halen om samen de klus op te klaren en dat is ook goed gelukt. Mijn laatste vraag, u beschikt wel over de nodige resources? Ja. Zijn er andere leden van de pers? Otro miembro de prensa que tiene pregunta?
no? Aqui na que vai preparar mês com me também bisele mami eu vou meeting vai com management team para nós pensa pero é pro me coisa como que vai ter cliente é personal bom mês tackle vai com minister então se botin ainda na opleidingsschool não tá conta na boa setting anche me não usa não que me não para buscar outra gente é ori pero vou buscar ter antal pero door como maneira mas bisa também com opsporing nós temos vai 17 para 24 pero ta schrijf die BPZ pero ta ora ku ene na bin fei school que mendi mi no por busca hopi hindi pero te parte como te vai ter que ta mas bisa ku ta mi personal criminalidade por sombra maneira mas bisa cada atraco ta dimas pero bom mês conhecer me também me ta hopi open ku posang me ta pedi pueblo também para ajuda então eta bom mas nós saia tip devidamente então que tip não nós saia tá junto da amiso ou um te cuerpo so tinha solucionar problema então junto nós temos assim ali por sombra ta polícia ou hace isla aqui safe mas bisa maneira exemplo se bota bem com auto que não para boiur bo auto não tem start onderbreking bo auto não tem algum coisa veiligheid com polícia por me tenho quando a polícia vão cada hoek esse não vai que me junto nós estamos então estou contente com o de prensa com a maneira que nós tra junto a mita mais comunicação hala você me vai que que tem problema tava tem algum incidente caminho abo com algum polícia nós sabemos para nossa papel caminho colega mesmo que você abraça sorry coisa bem fault me não tava tata saque me disse a me diz é plan nós tra nosso oficial documento pero esse devidamente me tá bem lá que você aí esse que tem prioridade na que nós vai tomar